Het is zondag, 7 uur in de ochtend. En wie van de koppeltjes moest uit zijn bed? Bibi, hè? De ander ligt nog te snurken waarschijnlijk. Kon ze gewoon weer allemaal één voor één. Maar je moet er rekening houden, we zijn op zoek naar een ananas-snijder verkoper. Ja. Dus het is die look die ik moet hebben. Ik vind deze beter dan die vorige al. Ik vind het wel beter zonder haar. Hé, die stak gewoon die snor. Nee. Goedemorgen. Wat denk je van een man? Oh, Zeg. god. Wat hè? Je ziet er veel beter uit zo. Wat vind je dat nu? Met haar. Oh my weet het, lang god, geleden, hoe hè, man. goed is dat? En hoe zijt je? Die schalbroeks. Die schalbroek. Allemaal als snijders, ja. Zeg, hey, het gaat dus Oh, dat is de max. het gaat van de verkoopstechnieken afhangen, denk ik. Ja, Niet dat van denk de, ik ook. De looks gaan met niet helpen. Zeg, is Limburgs goed hiervoor? Ik vind van wel. Waarom kiezen we Limburgs? Ja, omdat je dat kunt. Wat kun je nog? Toen ik Denner Winnex. Ja, maar vandaag verkoop ik ananassnijers. Dat zijn goeie, hè? Ik heb er al zoveel meegepakt. Ik heb er zeker 20 in de doos zitten als je wilt. Ik kan ze allemaal verkopen, hè. Amai, zalig, jong. Heb het maar eens voor dat je zo 's ochtends wakker wordt. En in de spiegel kijkt zegt dat als een andere mens. Super. Ik heb het zelf gepakt, maar ik weet het zelf niet. Dat is het zelf niet.